De muziekvereniging Veronica heeft dit jaar gekozen voor het thema rood, omdat we door een dirigentenwissel eigenlijk een zeer korte tijd hadden om een concert voor te bereiden. 3 maanden, dat is vrij kort. En met het thema rood heb je heel veel mogelijkheden om verscheidenheid van stukken uit te zoeken en te spelen. Het valt mij op dat in zo'n klein dorpje als Zuidzande toch een goed orkest samengesteld kan worden. Hoe ziet u dat zelf? Dat vinden we zelf ook nog steeds een bijzonder iets. We hebben natuurlijk leden uit Zuidzande zelf. Daarnaast hebben we veel leden die een binding hadden of hebben met Zuidzande. Het zij doordat ze er geboren zijn, het zij doordat ze familie hebben. Onze vereniging is ook opgebouwd, net als bijna iedere vereniging hier, voor een groot deel uit bijna complete families. En dat geeft ook wel een bepaald saamhorigheidsgevoel binnen de vereniging. Christine Basting was al een tijdje in beeld bij onze vereniging. Ze woont ook op het dorp Zuidzande, waar we uiteindelijk onze muziekvereniging is gehuisvest. Dit jaar leende dit concert met deze 2 nummers die we spelen, I Dream to Dream en Rood, uitstekend voor haar stem. Anita Bekers is eigenlijk bij ons in zicht gekomen eigenlijk door een vriendin van mijn jongste zoon, die daarbij danst. Zij heeft ook meegedanst de zaterdagavond op ons concert. Daarnaast wouden we natuurlijk graag een grote verscheidenheid in ons programma brengen en daar heeft deze dansgroep uitstekend aan meegewerkt. Zodanig zelf dat ik mag zeggen dat we op een vervolg hopen.